we will sign some deals. But much bigger than that is we're going to put down the price that people are going to have to pay to shop in the United States. Think of us as a super luxury store, a store that has the goods. You're going to come and you're going to pay a price, and we're going to give you a very good price. We're going to make very good deals. Hi, ik ben deze video begonnen met een klein stukje van Donald Trump te laten zien. Hij zegt in die video dat je de Verenigde Staten moet zien als een luxe winkel. En als jij daar spullen wil kopen, dan zal je moeten onderhandelen met Trump over de prijs die jij moet betalen. Nou, dat is een hele vreemde zaak. Hi, ik ben Tom Nassing, beursbox.nl. Leuk dat je kijkt. Als je de video interessant vindt, geef een duim. Waarom ziet Trump dit totaal verkeerd? En de Verenigde Staten is niet de winkel van de wereld. Die titel is voor China. In China kunnen we de spullen kopen. De Verenigde Staten is het winkelende publiek, is de koper van de wereld, niet de verkoper. De Verenigde Staten is de grootste markt voor heel veel bedrijven, voor heel veel landen in de wereld. Ook voor Europa is de Verenigde Staten een belangrijke klant. Maar het is niet zo dat wij Amerika als een winkel zien waar wij veel halen. We kopen er wel, maar niet absoluut het belangrijkste. Dat is China voor bijna alle landen in de wereld. Dus Trump ziet zichzelf, ziet de Verenigde Staten op een andere manier dan dat het daadwerkelijk is. En heel zijn beleid bouwt hij op die verkeerde perceptie. En Trump is in feite intellectueel de keizer die naakt door het leven gaat. Hij heeft geen idee waar hij het over heeft. En het erge is nu, in de Verenigde Staten zijn ze allemaal aan het buigen voor die naakte keizer. En ze zeggen hoe mooi zijn kleren wel niet zijn. Oftewel hoe fantastisch zijn ideeën toch wel niet zijn. Maar hij ziet het volledig verkeerd. En dan kan je een heleboel positief of negatief over Trump zeggen. Maar het is duidelijk toch dat hij het helemaal verkeerd ziet. En als je daarop dus gaat zeggen, ja, we gaan importheffingen gaan wij toepassen. En we moeten mensen, de andere landen dwingen om met ons te onderhandelen. Op een basis die volkomen verkeerd is, dan weet je toch dat heel de wereld denkt van, ze zijn helemaal gek geworden in de Verenigde Staten. Nou, dat klopt. Ze zijn volledig gek geworden. En de perceptie van Trump over wat de Verenigde Staten nu eigenlijk is zo wereldvreemd dat wij daar niet mee kunnen onderhandelen. Hoe kan je nou met iemand onderhandelen die zichzelf totaal niet kent? En die de ideeën heeft over hoe de wereld is, die totaal niet kloppen. Daar kan je dus niet mee onderhandelen. En we hebben gisteren gezien de Canadese premier die daar kwam. En als je zijn gezichtsuitdrukking ziet, dan zie je 33 minuten lang hoe die daar zit en denkt van, what the fuck, wat overkomt me hier? Hoe kom ik hier op een nette manier uit? En hij heeft het heel netjes gedaan. Echt op een hele aardige manier heeft hij toch laten zien van Trump, je begrijpt er helemaal niks van. Maar Trump begrijpt dat zelfs niet. Dat hij daar voor gek gezet is. En dat hij zichzelf het meeste voor gek zet. Dus ja, dit gaat een enorm probleem worden. Er komt een moment dat de rest van de Verenigde Staten, met name de Republikeinen, zien dat hun keizer vreselijk naakt is. En dat ze dan een besef beginnen te krijgen van, hij is de zaak helemaal in het honderd aan het sturen, want hij begrijpt er geen zak van. Nou, en dat is dus nu aan de hand. Alleen dat besef van die volgers van hem is er nog niet. Ze blijven ziende blind. Ze blijven zeggen hoe zijn fantastische kleren er toch wel eens uitzien. En ja, zolang dat het geval is, zal dus dit probleem blijven. En het probleem wordt groter en groter, want de schappen in de winkels gaan leegraken in de Verenigde Staten. Producten die er wel zijn, zullen een stuk duurder gaan worden in de Verenigde Staten. Dat gaat dus de Amerikaanse economie enorm opbreken. En uiteindelijk zal dus ook de Amerikaanse beurs een enorme dreun krijgen. En ik heb al eerder gezegd, binnen 12 maanden wat mij betreft. En het gaat echt een enorme dreun geven. Het gaat volgens mij minstens 50% in waarde omlaag. En misschien dat dan eindelijk die volgers van de naakte keizer gaan zeggen van ja, maar nu is het zat. Nu moet het over zijn, want dit gaat schreeuwend mis.
Maar vooralsnog laten ze die trein gewoon ontsporen. Vond je deze video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit videokanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Krijg je een notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar de website www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe.